Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en dan met name over Rusland, de situatie van Rusland in die oorlog. Vind je deze video interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. In het begin van de oorlog deed Rusland aanvallen met makkelijk 50, 60 voertuigen. Dat zijn dan tanks, infanterievoertuigen, dat soort zaken. 50, 60 was geen probleem. Totaal verleden tijd. Op dit moment, normaal gesproken, als ze al voertuigen gebruiken, is het 3 tot 5. Er is sprake, en een wereldnieuws, van een grote aanval als ze 20 voertuigen gebruiken. Dat zegt wel iets over hoeveel voertuigen Rusland nog heeft na 2 jaar oorlog. Kijken we naar de artillerie. In het begin verschoot Rusland makkelijk 50 tot 60.000 granaten per dag. Op een goede dag voor Rusland is dat nu 10.000. En het is misschien niet eens zozeer dat ze minder granaten hebben. Ja, ze hebben minder granaten, maar dat ze daar tekort aan hebben. Maar het probleem is vooral dat ze een tekort aan stukken hebben waarmee ze dat verschieten. Omdat Oekraïne enorm op jacht is gegaan naar die artillerie. En dus heel veel stukken kapot heeft geschoten. En Rusland is niet in staat om dat in te halen. En in dat kader, Kalashnikov, die maker van die geweren, die heeft nu zijn medewerkers verplicht om 6 dagen per week te werken. En in plaats van 8 uur moet je 12 uur per dag werken. Geen overtime, dus het is echt gewoon, je werkt, je krijgt er geen extra loon voor. Nou, dat zijn toch prachtige arbeidsvoorwaarden. Ga je daar weg, dan ben je werkloos, dan kan je het leger in. Dus dat houdt de mensen toch wel behoorlijk te denken van nou, dan misschien toch liever daar toch wel werken, ondanks dat je daar behoorlijk afgebeuld wordt. Het mag duidelijk zijn dat de kwaliteit van die wapens daar niet beter van wordt, van dat hele lange en vele werken. Dan, als we kijken naar de verliescijfers voor Rusland, daar kan je ook wat op maken. Want we hebben heel lang gezien dat het verliescijfers met name waren dan tanks, infanterievoertuigen en vrachtwagens. En nu zien we heel veel motoren, Leafs, dat zijn bestelbusjes die op een brood lijken, dat noemen ze dan ook Leafs. En zij hebben motoren die ze verliezen. Die worden nu veel meer gebruikt in plaats van infanteriegevechtsvoertuigen die veel beter en veiliger zijn en ook bewapend zijn. Maar die zijn er dus bijna niet meer. En ook daar zien we dus aan die verliescijfers van de Russen dat er echt wel wat veranderd is. En ja, ook het aantal soldaten wat ze binnenhalen. Regelmatig horen de Oekraïners van gevangen genomen Russische soldaten of voor Rusland vechterssoldaten dat ze zijn aangemonsterd in het leger. Ze zijn ingedeeld ergens en binnen een week liggen ze al aan het front. Ja, dat betekent gewoon dat je burgers inzet als soldaten. Ook dat heeft niet zoveel zin, denk ik. Maar ja, goed, de Russen vallen nog steeds aan, iedere dag, en hebben in het oosten van Oekraïne nog steeds terreinwinst. De reden is niet zozeer dat die Russen daar zo ongelooflijk sterk zijn. De reden is dat Oekraïne heel voorzichtig met zijn soldaten is en dus liever iets teruggaat, maar zijn soldaten behoudt, dan ergens blijven staan en mogelijk dan verliezen lijden. Dat is dan even ook een strategie. Je mag je afvragen, is het de juiste strategie? Ik denk het wel, want Oekraïne heeft natuurlijk minder mensen. En dat is van belang. Oekraïne heeft ook belangrijk voordeel, dat zijn namelijk ingewerkte soldaten en die zijn wat waard. Daar moet je voorzichtig mee zijn. Natuurlijk verlies je in een oorlog soldaten, daar kan je niet omheen, maar ga ze niet verspillen, want dat is zonde. Rusland kan er wel, want een burger is niks waard. Dus ja, verspil die burger maar, maakt niet uit. En vandaar dat Oekraïne nog steeds teruggaat. Het is niet omdat ze zwakker zijn, maar het is omdat ze slimmer zijn. En met dit lijstje van Russische verliezen zie je al dat dit zo niet door kan gaan. Rusland verloor gisteren 14 tanks. Ze hebben niet zo heel veel tanks meer. Ze hebben er al zo ontzettend veel verloren. En ze kunnen er niet genoeg bij maken om dat verlies goed te maken. Ook luchtafweer, een hele mooie. Want we hebben nu gezien dat de luchtafweer overal vanuit Rusland weggehaald wordt. Bij Finland is bijna alles weg. Kaliningrad is niet meer verdedigd. Dat is eigenlijk allemaal weggehaald. Alles naar Oekraïne. Rusland realiseert zich, de NAVO gaat zomaar niet aanvallen.
Rusland moet wel opletten, want ze zijn zelf aan het provoceren. De mensen die achtergebleven zijn in die kampen daar en de piloten die daar nog steeds zijn, dat zijn de mannetjes, hè, want die hebben het voor elkaar gekregen om daar te blijven. Die provoceren het Westen wel en daar mag Rusland best wel eventjes voorzichtig mee zijn, want het kan natuurlijk wel zijn dat die zaak daar een keertje ontploft en Rusland heeft daar gewoon geen verdediging meer. Dus zou het misgaan, dan kunnen de NAVO-piloten vrijwel ongestoord daar hun werk doen om wraak te nemen op wat Rusland dan ook heeft uitgehaald. Dat is een risico wat Rusland neemt. En ze moeten wel, want ze hebben niks meer. En vandaar dat ik denk dat het goed is dat Oekraïne dit op deze manier doet en nu nog niet aanvalt. Want Rusland is zo aan het verzwakken dat het over een jaar voor Oekraïne veel makkelijker wordt. Ik heb gisteren in een video al gezegd, waar zijn die 100.000 man gebleven die Rusland klaar had liggen in Oost-Oekraïne om aan te vallen? Die zijn de afgelopen 100 dagen omgekomen, letterlijk omgekomen. Er zijn 100.000 mensen in 100 dagen omgekomen aan Russische kant. Dat was dus een heel leger waarvan Rusland heeft gezegd een paar maanden geleden, daar gaan we in de winter, mee aan het werk. Die winter is voorbij en over. Het zomeroffensief moet komen. Ja, waarmee ga je dat dan doen? Daar hebben ze niet zo heel veel meer voor. Ja, heel veel mensen die van straat geplukt zijn en die dus aan meatwaves laten aanvallen. En waarbij Oekraïne zegt, oké, we gaan wel iedere keer een stapje terug. Niet onterecht, zoals ik al zei, maar het is niet de sterkte van Rusland, het is de slimheid van Oekraïne om dus die zaak terug te pakken. En volgend jaar wordt die situatie dus voor Rusland en Oekraïne heel anders. Oekraïne krijgt nu dagelijks materiaal. Er is gisteren ook een contract gesloten voor 8,5 miljard om granaten te maken. Ruimmetaal mag die gaan maken. Die moeten dan voor Duitsland gemaakt worden, maar die worden deels naar Oekraïne gestuurd. Het gaat totaal anders worden voor Oekraïne en Rusland. En Oekraïne gaat straks de boventoon voeren. En straks is dus volgend jaar. Dat is nu nog niet. Het is nu nog zwak. Maar we zien gewoon in al die cijfers van Rusland dat ze het niet redden. En ja, wanneer wordt dat dan Rusland duidelijk? Ik heb geen idee. Poetin heeft zich zo afgeschermd van de realiteit dat het erg lang kan duren voordat hij zich realiseert dat hij zijn hachje alleen nog maar kan redden door te overleggen, door toch wel echt te gaan praten. En dat zal hij niet willen. Hij heeft het zo afgesloten dat hij dat tot het laatste moment zal tegenhouden. Maar dat laatste moment zal dan zijn als de laatste Rus uit Oekraïne verdreven is. En ik denk dat dat in 2025 gaat beginnen. Dat Oekraïne dan zegt van oké, daar vallen we aan, daar vallen we aan. We gaan die zaak langzaam oprollen. En we zien nu al dat in de Krim de Russen dus personeel wat niet meer nodig is, maar ook de familie van het personeel weghaalt. En ja, dat is een teken aan de wand. Men begint te begrijpen dat dit gewoon verloren is. Dat beginnen ze te begrijpen bij het leger. Maar dat is de vraag wanneer ze dat beginnen te begrijpen in het Kremlin. Maar het is wel de lijn. En de kunst zal nu zijn de aankomende tijd. Hoe kan je die oorlog zodanig plaatsen, winnen, dat Rusland dat accepteert. Dat ze zeggen, oké, we hebben het geprobeerd, het is jammer. En dus geen escalatie naar een kernoorlog, maar ook op een gegeven moment een situatie waarbij ze zeggen, we sluiten toch een aantal verdragen om het af te sluiten. En die verdragen zullen zijn, naar mijn idee, dat Oekraïne lid van de NAVO gaat worden. Dat lijkt mij onvermijdelijk, omdat we Rusland niet kunnen vertrouwen, gezien het feit dat 2014, 2022, Rusland kan niet vertrouwd worden dat het dan, als het nu mislukt is, dat het niet nog een poging gaat doen in de toekomst. En daar zal Oekraïne tegen beschermd moeten worden. En die bescherming die ze in 1991 kregen, vanuit het afstaan van de kernwapens, die is waardeloos gebleken. Dus Rusland kan je daarin niet vertrouwen. En Rusland wil te graag Oekraïne hebben. Dus er zal daar een extra verdediging nodig zijn. En die verdediging kan zijn een NAVO-lidmaatschap. Zolang de NAVO nog bestaat. Want de NAVO was eigenlijk op sterven na dood totdat Rusland dit deed.
Ja, en nu zie je dat het dus weer heel sterk is, maar dat heeft dus alles te maken met Rusland. Op het moment dat deze oorlog verloren wordt door Rusland en het risico dus verdwenen is, zal het met de NAVO ook weer slecht gaan. En dan is de vraag, is dan dat die garantie van de NAVO aan Oekraïne, hoeveel is die waard? De eerste komende 5 jaar wel, want dan zijn die wapens nog nieuw. En daarna gaan we ook weer het vredesdividend nemen in de NAVO. En gaan we weer terug naar 1% in plaats van 2 tot 3% van het nationale totale inkomen voor militaire gebeuren. Want als er vrede is, heb je geen reden om een groot leger aan te houden. En die les gaan we weer verliezen. Die gaan we gewoon vergeten, moet ik zeggen. Dat gaat over 10, 15 jaar, na zoveel jaar vrede. Ja, dan vergeten we dat weer en dan zeggen we, ja, we hebben zo'n groot leger niet nodig. Ja, tot er weer wat gebeurt. Oké, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk ook op belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf in op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!